De regio wordt in toenemende mate van belang. Dat is al tijden aan de gang, eigenlijk al decennia. Het gebied van de leefomgeving, wonen, werken, recreatie, ruimtelijke inrichting, energietransitie. Dat speelt zich tussen gemeentes af op een regionaal schaalniveau. Dus de regio wordt belangrijk en dat weten we ook al lang. We hebben geëxperimenteerd met stedelijke netwerken. We hebben in Nederland geëxperimenteerd met WGR-regio's. Dus we zijn sterk op zoek naar hoe je dat tussenregionale niveau, hoe je dat bestuurlijk vormgeeft. En wat zo mooi is, dat de stadsregio Parkstad Limburg eigenlijk door die hele geschiedenis heen zichzelf heeft bewezen. Dit zijn wij, de stadsregio Parkstad in Zuidoost-Limburg. 8 gemeenten, voorheen verbonden door de kolenmijnen, nu volop in transitie met een vooruitstrevende blik. Deze transitie wordt door ons in een kleine organisatie van 16 mensen vooruitgestuwd. Met, al zeggen we het zelf, veel slagkracht. De kracht van Parkstad zit volgens mij in de adaptief vermogen van de organisatie. Ze weten een hele grote groep instellingen, bedrijven en burgers warm te krijgen voor de doelen van Parkstad. Namelijk hier een topregio van te maken. En je ziet de resultaten. We zien het op het gebied van street art, we zien het op het gebied van toerisme. We zien het absoluut in de omgeving, zonder dat dit een heel verloederend gebied wordt. Sterker nog, hier is nieuwe economie zich aan het ontwikkelen op een hele leuke manier. And the winner for the Destination Award is Parkstad Limburg from the Netherlands. Voor heel veel regio's is het altijd erg ingewikkeld om een evenwicht te vinden tussen enerzijds het gezamenlijk ontwikkelen van slagkracht en realisatiekracht en anderzijds het behoud van lokale eigenheid en identiteit, of couleur lokaal zoals dat vaak mooi heet. Wat ik zo mooi vind van regio Parkstad, dat ze daar toch een hele intelligente manier hebben gevonden om met die spanning tussen lokale identiteit en regionale slagkracht, om met die spanning om te gaan. Juist omdat je niet je vasthecht aan één structuurvorm, maar met die structuurdiscussie steeds meebeweegt, kon Parkstad Limburg heel sterk effectief zijn en zijn legitimiteit behouden. En je ziet onmiddellijk dat de ambtelijke organisaties en ook de besturen weer meegaan. En dat is wel het knappe van zo'n organisatie als Parkstad. Ze bewegen mee op die golven en weten uiteindelijk het toon te zetten en voorop te gaan als een surfer op die golven. Nou, in dat laboratorium wat Parkstad voor mij is, zijn we samen met de stadsregio vol bezig om dat volkshuisvestelijk beleid van de toekomst handen en voeten te geven. Een gezamenlijke regionale woonvisie met 8 gemeenten en alle 9 corporaties actief in het gebied. Bijvoorbeeld die slechte delen van de particuliere voorraad uit de markt kunnen gaan nemen. Niemand sloopt zijn eigen huis, daar hebben we echt een vehikel voor nodig. En het is prettig samenwerken met partijen in Parkstad, onder leiding van die stadsregio, om dat soort innovaties in de praktijk te brengen. Parkstad Limburg is van groot belang geweest om het krimpvraagstuk op de politieke agenda te zetten. Zowel als Kamerlid, als gedeputeerde van Groningen en als burgemeester van Bronkhorst heb ik mogen ervaren wat de bijdrage van Parkstad Limburg is geweest in dit debat. Door het uitnodigen van toenmalig minister Eberhard van der Laan hebben ze het vraagstuk echt op de Haagse politieke agenda gezet. Samen met Zeeland, Limburg en Groningen hebben we gelobbyd om de verhuurdersheffing voor krimpgebieden te verminderen. En een overheidsorganisatie is precies daarvoor nodig. En als Parkstad Limburg er niet was geweest, hadden we minder creatieve ideeën met elkaar kunnen uitwisselen en elkaar minder kunnen inspireren. En de kanteling in het debat van groei naar krimp is van wezenlijk belang. En Parkstad Limburg heeft hier een belangrijke bijdrage aan geleverd. Met onze ligging in het hart van de Euregio richten wij als stadsregio ons niet alleen op Nederland, maar werken wij ook graag samen met onze Duitse buren. We hebben festgestellt, dass Sie aus der Vergangenheit, der Kohle, die zu Ende war, Zukunft gestaltet haben in einer sehr ansprechenden Art. Und wir sind, wenn Sie so wollen, gemeinsam jetzt unterwegs. Auch wir versuchen aus der Vergangenheit Zukunft zu gestalten. Und was uns sehr imponiert ist, mit welcher Konsequenz Sie das alles angepackt haben. Und ich glaube, dass im Laufe dieser Jahre eine sehr gute partnerschaftliche Zusammenarbeit daraus erwachsen ist und wir beide Seiten gut und viel noch voneinander lernen können.
Wir wissen, dass hier das Parkstadtmanagement schon seit langer Zeit für die Region die Kooperation forciert und gleichzeitig konkrete Themen wie Energiewende oder Umbauprogramme managt, sodass wir glauben, es gibt hier einiges abzugucken und wir kooperieren mit den Kollegen gerne und sind froh, dass wir durch die Kooperation selber auch lernen und hier einige Themen über die Grenze wieder zurück nach Hause bringen in die Richtung von Köln-Bonn. En in die Parkstadorganisatie heeft men dus geweten, bestaat hier vlak over de grens, en dat is maar 10 kilometer, een begrip en dat heet IBA. Daar had men grote kennis van, omdat men op excursies daarvoor ook zoals ik op excursie is geweest. En nu komt het belangrijke wat toen Parkstad heeft klaargespeeld, de organisatie, is dat zij het Duitse begrip IBA over de grens hebben kunnen smokkelen zelfs. Want het is zo Duits dat je dat al bij grote uitzondering klaarspeelt. En dat je daarvoor dan de provincie Limburg voor de helft en al die 8 gemeenten op één lijn krijgt en enthousiast maakt, is meer dan een trofee waard.